Hey yo, what's up iedereen die kijkt naar deze video. Welkom bij weer een nieuwe video van mij. Ik ben Denaden en vandaag gaan we verder met Bioshock Infinite. Dit is part 14 alweer en we zijn hier geëindigd de vorige part in de industrial gebied van Columbia. En het zag er allemaal super tof uit. Wat meteen opviel is dat er heel veel slaven werkten. Heel veel donkerhuidskleurige mensen die hier gewoon aan het werk werden gezet. Dus het is echt super racistisch hier. En wij moeten hier zien te ontsnappen. En dat is dus eigenlijk je slol. Ik wilde gewoon dat woord verkleinen. Dat is gewoon hoe het nu is. Hoe de situatie is en wat we hier doen. Dus stel jullie hebben de vorige parts niet gecheckt. Check die dan sowieso nog eventjes, want anders missen jullie best wel veel. Dus eens kijken, ik loop echt in een raar pad. Waarschijnlijk, kijk maar, zie je? Dit is echt een industrial gebied met alleen maar fabrieken en rook. Hoogwaarschijnlijk moeten we naar dit soort plekken. De belangrijkste gebouwen van dit hele gebied. Dus ja, laten we daar maar gewoon heen gaan. Oh, nee, niet vallen. What the fuck. Spring erop. Uh-huh. En er zijn hier zoveel bells. Ik ga ze echt niet allemaal pakken. Oké, laten we even luisteren. Fuck, het klinkt alsof ze super dichtbij is, maar ze is nergens. What's going on? Round him up! My patience is done run out! Bam! Meteen vraag. Bam! Check ze dood van hem met z'n allen. Fuck. Chaos hier. Switch over naar deze. Oh shit, jongen. Oh, niks voor laugh. What the fuck schiet op me? Oh shit, kijk me eens gaan dan. Waren hier nog gasten die boos op me waren? Oh shit, rescue Elizabeth. Wat ben je, schatje? Elizabeth is echt steeds kwijt. Ik weet echt niet waar de fuck ze vandaan komt. Give me that money. Give me that money. What the fuck, bro? Twee verschillende. Vending machine. Ja, heel leuk. Wat is dit? Dollar bill. En figure. Oké, cool. Salt en... Kijk, het is allemaal niks bijzonders. Wacht even, even lezen hoor. Dit is zo super irritant. Je mag geen vending machines gebruiken voor een trofee, maar volgens mij heb ik het al gebruikt in een van mijn voorgaande parts, dus ik mis die trofee toch al. Dus ik denk dat ik mag gewoon een kracht gaan uitbreiden. Zoals deze bijvoorbeeld. En... increases damage, adds mini clusters, adds ability to change floating effects from one enemy to others. Oké, dat klinkt cool. Nou, ik koop het maar gewoon allemaal, waarom niet? Bam, we hebben nu echt onze shit geüpgrade en we gebruiken nu eindelijk het geld, want ik heb echt nog amper geld gebruikt. En open de deur. Holy fucking shit! Elizabeth, wait!
Wat is Elizabeth nou allemaal aan het doen, jongen? Volgens mij heb ik echt fucking veel dingen overgeslagen nu, maar goed. Elizabeth, blijf hier. Holy shit, de handyman. Oh, fucking hell. Nou ben ik echt... Shit, man. You can get us out of here. Yes, I just need to supply enough weapons to arm an entire uprising. And where will we get these weapons? From one of our many friends and allies? A gunsmith in Finkton should be a walk in the park. What do you say, partners? You're a liar, Mr. DeWitt. And a thug. But you're also my only means of reaching Paris. En we werken weer samen. Het zal niet. You know, I wasn't born deaf. I hear what it is people are saying. Don't get too comfortable with my company, Mr. DeWitt. You are a means to an end. No, let's be clear. I would like nothing more than to shorten your workday. But the fact is, I simply can't. Why not, you ask? Well, I can sum it up for you in one word. Morality. You see, my friends, the idle hand is the tool of... En we verlaten het gebied alweer. We gaan nu naar Flinkton proper ofzo. Het zal best. We hebben in ieder geval Elizabeth weer bij ons. Ik weet niet wat de fuck er met die handyman is gebeurd, want hij heeft ons echt keihard naar dat ding toe gesmeten en daarna is hij opeens plotseling verdwenen. Maar Elizabeth werkt weer samen met ons. Ik hoop dat ze ons ook gaat vertrouwen, want... Meneer DeWitt is niet zo slecht als hij lijkt. Hij heeft alleen een arrangement met iemand om Elizabeth te handelen. Een soort van. Laten we luisteren. Daisy Fitzroy. She's either a great hero or the worst of scoundrels, depending on who's doing the telling. She's good for an airship. I don't care if she's the Queen of Holland. Oké, wat moeten we hier doen? Geen flauw idee. In ieder geval eerst dit filmpje kijken. En tegelijk pak ik een chipje. Yummy, yummy, yummy. Wat een prachtig filmpje weer. Wat staan hun aan te kijken alsof ze nog nooit een fanning machine... Oh, ze staan het te checken, ik dacht al. En dit ding... Your future is Finkton. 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 Lololol. Watch where you're pointing that. Rustig, rustig. Waar moeten we heen? Waar de fuck zijn we überhaupt? Al deze mensen haten mij niet, dat is ook nieuw. Welcome to Fink Industries Recruitment. We are not looking for any help. You hear that? No help. How are we going to get into Finkton? Illegally. Let's look for another way in. Fink Industries is not recruiting at this time. Het zou wel heel apart zijn als hier nou gewoon hier links of zo in één keer een andere deur is. Dat zou wel heel makkelijk zijn. Wat staat er trouwens boven main elevator? Oké, okay. Hier kunnen we niet doorheen. You want to take a look at this? Okay. Maar je kan er wel eventjes naar kijken. Dan hou ik trouwens 3 lockpicks over, maar ja, dat is genoeg. There. Thank you. Tuurlijk, dat doe ik ook altijd, een banaan in dit stoppen. Deze is handig, deze zouden we bij dit doen. Dat zei ik de vorige part namelijk, dus dat doen we dan ook. En de volgende keer pak ik weer mijn, hoe heet het? Hoe moet ik het noemen? Mijn schild, die upgrade ik dan weer. Wat hebben we hier dan weer liggen? De volley gun, ik weet nog steeds niet welke gun dat is, jongen. Zullen we die volley gun eventjes switchen voor mijn bezoeker? Ik heb het nou alweer gehad met mijn bezoeker. Oh shit, de volley gun is nieuw. Awesome.
Beter dat ik hem heb opgepakt. Wat is die RPG trouwens gigantisch klein? Volley gun is trouwens een grenade launcher, gok ik. Door de manier hoe die richt en vooral dit dingetje erop. Niks bijzonders meer hier. Nee, nou, ik vind het al bijzonder genoeg dat we een nieuwe upgrade hebben en een volley gun. Dus laten we maar gaan. Misschien kunnen we ook nog iets anders lockpicken of zo. Want we zijn er nu toch. We zijn toch op dreef. Toch, Elisabeth? Waar? Waar? Waar de fuck is de lockpick? Ben ik blind? Oh, misschien daar binnen. Heb ze het daar over? Sorry, sir. But I was led to understand that there was work here. All my forms are in order. Be that as it may. Kijk, hier is de lockpick. En een audio log. The truth is, I don't have a lot of time for all that prophecy nonsense. I tell you, belief is just a commodity. And old Comstock, well, he does produce, but like any tradesman, he's obliged to barter his product for the earthly ores. You see, one does not raise a barn on song alone. No, sir. That's Fink timber, a Fink hammer, and Fink's over hand there, to swing. A service elevator. Should take us down to Finkton. Oké, okay, een andere kant werkt exact hetzelfde, gok ik. Ik wil het gewoon checken. Jullie merken het dan, hè? Een normaal persoon had al lang daar die trap afgerend. Oh, je kan hier niet langs, pak ik meteen de trap. Maar, doordat we dit gebied een beetje hebben doorzocht, hebben we een lockpick gevonden, we hebben een nieuwe upgrade gevonden, we hebben de volley gun gevonden, een nieuwe sound log, of hoe heet dat ding ook alweer, een audio log. Dit is stom om hier ook dezelfde hairpin te gebruiken. Oh nee, wacht even. Hou je hem dan gewoon, of niet? Nee, we gaan hem niet doen. Dus we hebben deze deur al geopend en we gaan nu ook via deze deur waarschijnlijk naar de, hoe heet die, de service elevator. To Finkton. Super vette standbeelden hier. Echt een mooie stijl. Hier hebben we nog een desk staan en een carbine en nou, niks bijzonders. En holy shit, daar staat niet voor niets een... Oh, what the hell? Oh, hij is awesome. Oh, hij kan het tegen. Wat een bitch boy. Eens kijken, heel veel ammo hebben we er niet voor. Holy shit, sterf me maar gewoon. Kut popo. En bam, kom hier dan. Oké, het is hier pittig druk. We pakken wel eventjes, want ik heb nu die zwaartekracht shit opgepakt. Dit is denk ik wat sterker voor die. Ja, die is zeker wat sterker. Kijk, hier hebben we meteen shit omdat die politie hier is dood gegaan. En he's gone. Dat was super nice. Nu kunnen we wel overswitchen naar... eerst even daar vogeltjes heen sturen. En dan doen we daarna de zwaartekracht. What the fuck? Oh, hier ook. Sick, man. Awesome. Thanks. Perfect timing. Oh shit, man. Oh, grof. Oh shit, man. Checks is vliegen. Awesome. Nog meer. Bam. Kom dan. Ja, dat doet pijn, hè. Oh, 360. Oh, jammer. Ah. Bam. En ik gooi hem zo naar het standbeeld toe alsof het niks is, joh. En eventjes kijken, al deze dingen oppakken is altijd handig. En jezus, er kwamen opeens heel veel enemies, maar we hebben het gelukkig gewoon gehaald. En ik heb zelfs nog genoeg salt, terwijl jullie zagen hoeveel shit ik gebruikte. De super minigun hebben we hier. En die volley gun, die was awesome, jongens. Dikke grenade launcher. Oh, wat kon ik hier doen? Een, hoe heet het? Een handtasje met geld. Catch coin, thanks. Het blijft altijd handig, Elisabeth. Je bent echt pro. En zoals jullie weten, ik gebruik, of ik bekijk elk hoekje van elk gebouw en elk ding.
zo speel ik nou eenmaal, dat is mijn stijl en het is ook het handigst. Wat staat hier? Een shotgun. Think you can crack this one open? Gunsmith Chenlit wanted for known connections to the outlaw Daisy Fitzroy. Done. Thanks. Could you take a look at this lock? I'll give it a whirl. Looks like our guy's drawn attention. That's not good, is it? No. Wat hebben we hier? Een damage boost. Nee, dit vind ik niet cool. Ik vind het wel cool om bijvoorbeeld mijn krachten te upgraden. Want jullie zagen net hoe goed dat van pas kwam. Maar gewoon die pistolen shit upgraden doe ik niet aan. Wanted. Oh wacht, dit ben ik, of niet? Known connections to the outlaw. Daisy Fitzroy. Nee, dit ben ik niet. The hell. Maar dat is wel die bekende naam. Dollar Bill. Nee. Nee, dit is ook iets wat ik niet allemaal wil upgraden. Even kijken, hier staat nog salt. Dat is altijd handig. Voor de rest staat hier niks bijzonders. Misschien is nog een coole audiolog. Want het is toch best wel een groot gebouw dit. Even kijken. Veel rotzooi staat er vooral. En nee, ook hier niks. En hier ook niks. Even kijken, ik ben nou benieuwd waar we dan heen moeten. Oké, ik heb nu alles gecheckt. Ik ben een beetje in de war nu. Oké, hier kom ik vandaan. Dit heb ik allemaal gecheckt, dus ik denk dat we hier naar binnen moeten. En hoe gaan we dat doen? Zo. En hoe doen we dit open? Zo. Oké, cool. Progressie, progressie. Wat een vette locatie. Wat ben jij aan het doen? Hey, chickie. Locker. Oh, cool. It's Slate's locker. He must have worked here. This is my mother's diary. Why would Slate have it? My husband claims the child was created from whole cloth by divine will. I am a believer, but I am not a fool. His bastard shall not be raised under this roof. My mother. She had me locked in that tower. I just want to get out of the city. Please. Ja, wie niet? Jezus. I hold in my wat jullie nu horen, het was trouwens de audiolog die hierin lag. Journal of Comstock's wife. It puts the lie to this miracle child nonsense. She loved the child not. It seems the sainted lady would have preferred to let the seed of the prophet just dry out on the bedsheets. Greetings. My name is Jeremiah Fink, and I want to share with you my personal creed. What is the most admirable creature on God's green earth? Why, it's the bee! Have you ever seen a bee on vacation? Have you ever seen a bee take a sick day? Well, my friends, the answer is no. So I say, be the bee! Bee! Oké. Okay. En nu? Wat wel hoor ik? Maybe you should get that. Hello? Mr. DeWitt? Yes. Alter Mr. Fink, please. What's going on? DeWitt? Fink here. Listen, my boy, we've had our eye on you, and I can tell you right now that you are our top candidate. What is this? Now, my associate, Mr. Flambeau, will help you with anything you need. What the hell is that? I have no idea. He seems oddly pleased to make your acquaintance. Oh shit, het hele shirtje is kapot. Nou, als ze nog ze... ja. Wow! Shit. Ik was eventjes afgeleid door Elisabeth, maar dit is ook echt sick. Wat is het toch een vette game, jongens. Wauw, het boeit me elke seconde. Het trekt elke seconde mijn aandacht. Het zit zo goed in elkaar. Now, some say to me, think. Why is it that we get made of topers that are only good at the company store? Well, I'll tell you what. I'll be damned if I let any of you poor folk get robbed and
had some shady establishment. You see, the Fink Company store brings you Fink products at a price designed specifically for the Fink worker. Oké. Okay. Na u, vrouw gaan voor. Kom op, Elizabeth, ladies, dan niet. Mr. DeWitt, welcome to Finkton. You'll find a variety of supplies here that should see you through your visit. Found some money. Thanks. What does Mr. Fink want with us? Excuse me, miss, but Mr. Fink's interest is strictly in the gentleman. But why? So sorry, young miss. But any questions regarding the gentleman's application should be taken up with Mr. Fink directly. Does this strike you as good news? Doesn't strike me as good news. We need a coal porter here to oh shit, man. From Fink Manufacturing to Shantytown. Starting bid, 20 minutes. Waar de hel zijn we aangekomen? Jezus, dit is vet. Wauw, jongens. Jezus, wat een game. Dit is toch ongelooflijk. Weet je wat het ook is, jongens? Mijn droom en mijn fantasie is al jarenlang om game designer te worden, een game artist. Om dit soort werelden te creëren. En als ik dit dan zie... Ja, dit is echt prachtig voor mij. Het zit zo goed in elkaar. Alles klopt gewoon. Ze hebben gewoon zo'n stad neergezet, die sfeer die Bioshock-makers creëren. Het is ongelooflijk. Want wat ik ook las in de comments, jongens, is dat jullie zeiden van... Oh, wauw, je hebt me helemaal overtuigd. Ik was geen Bioshock-fan, maar nu wel. Waarom? Waarom gewoon? Hebben jullie nooit Bioshock gespeeld of zo? Jullie hebben de reden gewoon niet om dat te zeggen als jullie Bioshock niet kennen. Want Bioshock 1 en 2 waren net zo episch, maar dan totaal anders. Gewoon onder water. In een onderwaterwereld. In plaats van in de lucht was het onder water. De stad Rapture. En het was echt even vet. Alleen is dit gewoon nog vetter. Omdat die game later is uitgekomen. En natuurlijk, er zit veel meer werk in. En de technologie is verder en alles gewoon. Maar jongens, Bioshock is altijd al zo geweest. De sfeer die hun creëren in games. Dus het is ongelooflijk. Dus ik hoop dat jullie dat ook allemaal snappen. En dat jullie misschien de vorige games ook nog een kansje geven. Oh, mensen zijn nu boos op me. Oh, dat mocht ik waarschijnlijk niet doen. Oké, okay, raar. Iedereen is meteen boos op me. Maar wat ik dus ga doen, jongens, ik ga deze party eindigen. Want we zitten alweer heel lang te capturen. Dus ik hoop dat jullie het een beetje cool vonden. Ik weet ook niet waarom iedereen opeens zo boos op me is, omdat ik een stukje omhoog vlieg. Een beetje apart trouwens, want ze waren juist heel erg blij me te zien. Het kan ook zijn dat ik nu alweer, zeg maar, ruzie heb gezocht, maar dat ook gewoon hoorde. Want volgens mij zijn hun heel aardig tegen me, maar willen ze me gewoon dood. Dus dat is echt de Bioshock-stijl. Ik weet niet wat er gaat gebeuren. We gaan hier de volgende parts verder. Thanks voor het kijken naar part 14 alweer van deze serie. Ik hoop dat jullie het cool vonden. Dus ja, like de video dan eventjes. En zijn jullie nou nieuw, vergeet dan vooral niet te abonneren. En ik zie je zo snel mogelijk terug in elke nieuwe video die ik maak, bros. Later.